Dit is Noeska. Een van de meest zachtmoedige mensen die ik ken. En dit is Noeska. Het grootste bokstalent van Nederland. Na het zilver op de Europese kampioenschappen wordt het wat haar betreft eens tijd voor goud. Ja? Nee meneer, sorry. Ik reis met haar mee. Soms eet ze plaatselijke lekkernijen. Soms voorgeschreven krachtvoer. En? Ik weet niet wat het nou is. Paardenstront of... Meestal is zij dapperder. En enkele keer ik. Eén vraag steekt boven alles uit. Wie staat er nu eigenlijk in de ring? Mijn laconieke klasgenoot of een nietsontziende vechtmachine? Als hij er helemaal 100% voor gaat, mentaal, dus echt er ook zelf in gelooft, dan kan zij de nummer 1 zijn. Daar geloof ik heilig in. We zitten nog steeds op titelkoers en ik denk dat goud haalbaar is, absoluut. Als ik heel eerlijk ben, dan denk ik dat ze wel naar Londen gaat, ja. Ik denk dat Noeska de potentie heeft om een medaille te halen in Londen, dat denk ik. Dublin, december 2011. Louis Weidebos heeft het voor elkaar gekregen dat Noeska mag meetrainen met het high performance team van de Ierse selectie. Kampioenenmakers bij uitstek. Boek de room. Ja, wat is de naam? Fontein. Het is de bedoeling dat Noeska hier de komende maanden zal worden klaargestoomd voor de Olympische Spelen. Your address and your signature just there. Moet je die met trainen ook op? Ja, soms. Ligt eraan. Maar bij het Ierse nationale mannenteam. Doe maar wel. Geeft niks. Geen probleem. Oh, dit is echt hels, want er komt gewoon niemand. De deur is gewoon dicht, er komt gewoon niemand. Oh, dit gaat ook open. Hallo? Hallo. Yesterday we came. Yesterday night we came. Oh, really? Ja. You and who? Your coach? No, no coach. Training, toch? Ja. Hey, je mag hier nu volgende week weer. Dat is ook wel echt goed nieuws. Ja. Maar het is nice. Ga ik volgende week met haar en met hem. Maar dan kan je het toch niet eten? Jawel, dus dit is een mooi brokje. Dat is een soort frituurvet. Yes! It's done!
tea, isn't it? Tea yes, and a scrambled egg, right. I was just saying to do toast for yourself. Just lift her up like that. Yeah, let's and just stick it down. Don't stand over because it'll pop itself. Okay. You know, okay. Na twee dagen komt Louis Weidebos over uit Nederland om de trainingsstage ook formeel rond te maken. Is dat boven het kantoor? Ja. Kom je daar? Naar buiten en dan zit er één keer een deur nog. Het gesprek met de Ierse bond is kort. En Louis vertrekt alweer richting vliegveld. Goeie reis. Ja, hoi. Dus dat is een beetje gek natuurlijk, dat ze eigenlijk gewoon een concurrent aan het helpen zijn of zo. Maar volgens mij komt het nou wel goed. Volgens mij mag het allemaal wel. Ja, ja. Heb je al internet? What training you had? Physical? Yeah. Are you thinking for me a little bit? Well, I wanted to come next week, but I'm not sure whether Billy and the Federation really want me to come next week. You're not sure? No, I just asked him and he said we can arrange something in the new year later. Who said? Billy? I think Billy said it. Billy? Yeah? Dat de federation was agreed dat de federation. Ik spreek met Arlo, oké? Oké. Right, so we come to an agreement. I spoken to her. We will be here next week. Oké. Okay. Yeah, this week and the new year. Maybe the new year before we can come back. Yeah, but she won't be here next week. I better tell you. Listen to me. Yes. She won't be here next week. Okay. Yeah. She cannot come next week. Okay. We've things. But she told me she wants to come in next week. You told me. No, hold on a second. I better tell her she can't come in. Oké. Ja, oké, duidelijk. Und jetzt? Ik wens u nog een prettige dag verder. Hetzelfde. Dank u wel. Je hebt een succesvol jaar gehad en toch moet je weg. Ja. Betekent het nou, omdat er dus nog maar één bokser in jouw stal was, dat ze zeiden, ja, één op één, dat lijkt me een beetje te veel voor een bondscoach. Ja, ja, precies. Ja. Dat is de hoofdreden. Ja. We zijn dit jaar met die meiden een traject ingestapt, een fulltime traject. Ja, en halverwege heb een van de sporters aangegeven dat ze niet volledig het programma wilde volgen. Maar je doet op Nouska Fontein. Ja, klopt, ja.
Ja, en jij gaat Marichelle verder begeleiden, zeg maar. Ja, ja. Klopt. En Noeska gaat bij Van der Leijden, bij Arnold? Ik heb geen idee. He, dus Fikiri opzij, Ton Dunkweg, wisten we ook al na 2-3 weken. Nou, en is daar een andere trainer die dat over gaat nemen? Er zijn precies nog wel heel veel, wel meer trainers in Nederland die wat extra's te bieden hebben. Ik zeg tegen haar, je hoeft je echt nergens schuldig over te voelen. Het gaat mij om jouw keuze. Als jij zegt, ik wil dat ze op een andere manier, dan zeg ik, hey, is goed. Geen probleem, even goede vrienden. Maar laat het maar even weten. Als je alleen die ene weg kent en je weet niet wat een alternatief is, ja, dan zijn er geen keuzes. Nou, wat ik dus nu aan het doen ben, ik probeer een aantal alternatieven en dan moet zij kiezen. En wat Noeska zich moet realiseren is dat zij de spil is waar het om draait. En zonder haar hebben ze niks. Dus het moet niet zo zijn dat al die dingen eromheen het belangrijkste gaan worden. Zij moet gewoon niet vergeten, zij heeft de troef in handen en dat is zij zelf. Maar goed, nu zit je in een fase dat je eigenlijk direct voorbereidt op een Olympische kwalificatie. Ja. Nou, nu moet het afgelopen zijn, dan moet het ook een beetje rust, dat je helemaal kan focussen op trainen. Graag. En de optimale oplossing, zeg jij, en dat is voor mij ook duidelijk, is als Fikiri jou ook op de wedstrijd kan coachen. Dat heeft natuurlijk een verleden. Dat kunnen we niet meer uitpoetsen. En daar moeten we kijken welke alternatieven zijn er beschikbaar. Nou ja, met Arnold, maar dan wel dat Fikiri is degene is die uiteindelijk met mij communiceert. En, De bond die bepaalt wie daar coacht. Iedereen behalve je eigen coach. En als ze daar een goede reden voor hebben, ja, dan respecteren wij dat ook. Maar dan zeggen we, ja, dan gaan we wel op zoek naar het eerstvolgende alternatief. En wie dat dan is, ja, iedereen behalve die ene coach. Mm-hmm. Dus dan denk ik, ja, dan moet jij gewoon nadenken over dat alternatief. Ja. Nou, dan moeten we even opnieuw kijken van wie komen er eventueel voor coaching in de aanmerking en hoe kunnen we dat zo optimaal mogelijk invullen. We zijn op weg naar Sombor, Servië. De zaak is er niet simpeler op geworden. Fikiri is nog steeds geschorst en Ton Dunk inmiddels bondscoach af. Noes komt dit toernooi uit voor de Boxing Academy. Als aanvulling op de routine van Arnold van der Leijden heeft een meegereisde sponsor een kickbokstrainer georganiseerd. Voormalig bondscoach Ton Dunk staat deze keer in de andere hoek. Hij traint alleen nog Marichelle de Jong, de enige andere Nederlandse kanshebber voor de Spelen. Hi. Hallo. Hi. Ja, mij. Hallo. Goedemorgen. Hallo. Goedemorgen. Hi. En het gaat gewoon goed raken met die linkse stap. Bam! Goed raken gelijk. Je weet, hey, stap ze in. Boom! Gewoon ver. Rechts er voorbij. Bam! Bam! Gewoon hard raken even. Dat ze gelijk weten hoe we wat. Oké, kom. Kom op, wakker hè. Kom op. Hè? Kom op. Kom op, hop, kom op, hop, bam, kom op, hop, bam, juist, nu, upstoot, juist, en gewoon een paar keer hard raken, dus gewoon gelijk over, hè? Noes, gewoon hard op die kanus, kom op. Ja, is die. Raak hem maar gewoon hard. Kom maar. Noes heeft pijn al. Kom op. De rechter oog, dat is al dik. Goed zo, dametje, netjes. Zo, die heeft wel last hoor. Die heb je pak niet hard geraakt, schatje. Hallo, waar ben jij? Ik heb gewonnen. Yes. 9-0. Ik zet het wel op Facebook, dat iedereen het kan zien. Ah. Ben je alles goed? Nee, geen salade. Alleen maar veel vlees. Want veel vlees is gezond. Ja.
Wij gaan zo weg, hoor. Zij doen dit op een hele andere manier, zie je het? Ja. Mijn eigen idee is heel anders. Is echt heel anders. Ik doe het maar even omdat zij het dan wil. Dan denk ik, doe het maar. Maar dan zeg ik al, ja, ik zou denken dit of dat. Maar nee, want zus of zo, weet je wel. Dus dan is de klap aan. Ondanks de stroeve samenwerking wint Noes de eerste wedstrijden met gemak en staat opnieuw in een finale. Het gaat niet alleen om goud. Tegenstander zo ver van huis is haar Nederlandse concurrent voor de Spelen, Marichelle de Jong. Good morning! Dat had zeker niet gemogen. Als je echt goed luistert, moet je echt doen, dan gaan ze gewoon twee keer acht tellen krijgen. Geloof me nou. Dus je kan hier gewoon weer als tweede weggaan, of je kan dan gewoon helemaal elkaar timmen. Je moet gewoon luisteren. Bam, gelijk. Bam, twee. Hard, die kanus. Zet hem maar gewoon in je hoofd, die kan er gewoon helemaal niks van. Wat is dat? Ze kan er wel wat van. Nou, wat kan ze dan, joh? Wat kan ze dan? Ja, dit. Maar wat kan ze dan? Wat kan ze dan? Vertel mij dan wat ze kan. Ze kan helemaal niks, joh. Die ga je gewoon slopen, schuit, man. Die kan er helemaal niks van. Zo naar voren, 1, 2, 3, 4. Tot zo. Ja, ik vind dat een beetje onzin om haar te roepen. Ze kan er, ja, kan er niks van. Ja, ze is ook dat wel is gewoon echt niet waar. Ze kan natuurlijk wel wat. Ja, ze zijn twee tactieken. Of je kan mij altijd zeggen, die tegenstander is niks. Of je zegt, ze kan het wel goed. Dus je moet het gewoon fucking goed doen om het nog beter. Ja, ja. Dus een stap achteruit. Links, links, stap achteruit en dan rechts of wat. Ja. Oké. Okay. Bye bye. Dankjewel. Oké. Okay. Oké. Okay. Gefeliciteerd. Hallo. Hallo. Wat zei je? Oh. Hallo. Hallo, hoor je mij? Niet. Oh, ja. Het is klaar. Nee, tien. Hè? Weet je het al? Hoe dan? Je hoort het niet. Je hebt het nog niet van iemand anders gehoord. Het gokje. 10-5. Nou, dat is je eerste goud, meisje. Ja. Dit was echt belangrijk. Echt fijn. Van tevoren wil je dat niet toegeven dat het echt belangrijk is. Eindelijk de goede kleur. Ik bracht u net het belangrijke nieuws dat bokster Noesja Fontijn de eerste slag om Olympische kwalificatie heeft gewonnen. Noesja, goedemiddag. Goedemiddag. Je bent nog in Servië, hè? Ja, als ik in de bus naar het vliegveld. In opperbeste stemming, neem ik aan.
Ja, zeker, zeker. Dit is voor mij weer een toonaangevend voor 2012. Dat we nu alleen nog maar voor goud gaan. En hoe dat bij haar is aangekomen, dat weet ik niet. Noeska Fontijn was dat. Zij gaat dus naar de WK boksen in de Olympische klasse tot 75 kilogram. Hallo! Hoi! Hoi! Ben jij met de moeder mee? Yes. Slip reageren. Thank you.